parade is gedaan, de troepen zullen huiswaarts gaan. Elk commandant is zeer content over de houding van zijn regiment. Alleen het laatste defileren had wel een weinig solide mogen marcheren. De commandant uitte dan toch zijn tevredenheid tot de kolonel van Boelenstrijd. Ik dank je, mijn waarde kolonel, voor dat echt militair schouwspel het welk gij ons zo even hebt bereid. Ik prijs al de regimenten als een strijd. Alleen het laatste regiment was bij het defileren wel een weinig minder attent. Maar ondanks dit antecedent was de parade een pracht, meneer excellent. De kolonel, een flink oud soldaat, is maar half tevreden met het resultaat. Hij wendt zich dan ook tot de majoor. Mijn waarde de Vos, het komt me voor dat het laatste regiment niet zeer uitmunt. Het is een weinig als je kunt op het dagelijks exerceren, want ik verneem dat er nog veel valt te leren. Het wenden der hoofden was zeer slecht en ging ongeregeld naar links en naar rechts. De majoor, acht zich gecompromitteerd, gaat naar de kapitein en zegt: ik moet u dus namens de kolonel bekendmaken met het bevel om grondig en streng te willen informeren aan wie de schuld lag van dat foutief exerceren. De kapitein staat stijf als een rots. Het regiment, dat was een trots. Hij laat dan ook de luitenant komen en zegt: maar luitenant, het is me nog nooit overkomen een aanmerking te krijgen van de majoor. Ik ben er dan ook woedend voor haar, door en door. Ik verzoek je dus ernstig, meneer, te zorgen dat geen enkele keer een aanmerking kan komen. De luitenant, ziet wit van kwaadaardigheid, gaat naar de sergeant en stort zijn nijd op deze neer. Met de hand aan zijn sabel zegt hij: sergeant, het is vreselijk abominabel, zo akelig slecht als jij instrueert en je boerenafdeling heeft geëxerceerd. Ik ben nou door jouw nalatigheid gecommitteerd, geblameerd. Ik zeg je voor het laatst, versta me nu eens goed. Als jij je exercitie niet beter doet, dan zal ik het eens gaan rapporteren en je enige maanden straf laten exerceren, ha? De sergeant tot de korporaal. Het is God geklaagd zoals jij deze maal je lamlendigheid weer eens hebt getoond. Je plaats is bij de baliekluivers op straat, maar jij zult voor mijn plezier exerceren tot je tong uit je boerenbek hangt van het commanderen. De korporaal, ook niet verlegen, begint natuurlijk de arme soldaten de huid uit te vegen. Lelijke kaffers, boerenmirakels, verlopen slampampers, lamme spektakels. Je zult exerceren tot je poten verstijft en je stomheid hangen. Lamidioten, het is niet zoals bij jullie thuis een oude wijvenboel, nummer 3 huisboel. En ik zeg je voor het laatst, en dat is je troost, morgen strafexercitie en niet goed, 14 dagen met je boerendonder in de provincie.